Zo, de laatste keer dat ik hier zat met de opnames was een paar maanden geleden. Sindsdien de première geweest van hoe koop je een huis. En nu onder andere bezig met hoe verbouw je een huis. En het is ook een grotere verbouwing geworden dan ik had verwacht in het begin. Ik heb jullie gevraagd op Instagram en op TikTok van wat wil je weten? Heb je nog vragen over de serie of over het huis? En jullie hebben gereageerd. Dus bij deze ga ik ze even beantwoorden. De eerste vraag is, wanneer is het af? Ja, dat vraag ik mezelf ook af. Toen ik het huis kocht in december dacht ik van, met 3 maandjes voorzetwandjes te voorzetten, een beetje schilderen, misschien nieuwe keuken, ja of nee. En dan zitten we wel in. Inmiddels zijn we goed 3/4 jaar verder, dus die 3 maanden heb ik niet gehaald. En ondertussen denk ik met alles wat er gaande is, ja, ik hoopte eigenlijk rond de kerst dit jaar, maar dat is ook niet echt realistisch. Dus ik hoop nu voor de zomer volgend jaar. Lauwens vraagt, hoeveel exacte centimeters moet de vloer omhoog om gelijk te worden? Hij refereert ernaar dat mijn vloer aan de voorkant van het huis een stukje afloopt. En ook een stuk lager is dan de achterkant. En dat wil ik graag gelijk hebben. Nou ja, ik wil in ieder geval die voorkant die afliep recht hebben. Dus ik dacht van, ik doe direct alles maar. Dus ik ben alles aan het afgraven. Lauwens is me daar super bij aan het helpen. Die heeft al een hoop werk verzet. Zoals je in de serie ook kan zien straks, ben ik alles aan het afgraven, zodat straks isolatie in kan, nieuw beton en ook vloerverwarming. Nu ik het zo zeg, klinkt het vrij simpel, maar dat is het niet. Hoe werkt het sausen van de muren en kun je beter een cv-ketel of een warmtepomp investeren? Hoe werkt het sausen van de muren? Ja, dat is gewoon, denk ik, met een kwast en roller de muren sausen. Maar ik ga dus overal voorzetwandjes voor zetten, omdat het allemaal eensteense muren zijn, enkelsteens. En natuurlijk niet goed met deze gasprijzen, dus ik zet er een voorzetwandje voor met de achterisolatie. En dan weer gipsplaten op die voorzetwand. En die ga ik met glad vliesbehang beplakken en die dan gewoon weer sausen. En een cv-ketel of een warmtepomp. Het mooiste zou zijn natuurlijk een warmtepomp. Alleen die dingen zijn nog vrij duur en dan moet je ook nog een hele installatie hebben en ook de plek ervoor hebben, want ze zijn nog vrij groot. En er zijn natuurlijk ook wel units die zeg maar flink stuk aan de buitenkant zitten van je huis. Maar ik weet niet zeker weten of dat mag, omdat ik stadsaanzicht heb. Tenminste, het huis heeft stadsaanzicht. Dat zit eraan vast, dus ik mag niet zomaar alles aan de buitenkant doen. En nu ik alles zo'n beetje berekend heb met de kosten die ik heb, weet ik ook niet of ik dat ga redden. Dus ik denk dat ik gewoon weer een cv-ketel erin zet en over een aantal jaar die omslag ga maken naar een warmtepomp. Hanne zegt, vooral succes Noddy. Thanks. Jane vraagt, de kosten natuurlijk met deze economie. Ik heb al een hoop kosten gemaakt. Vooral stortkosten met al het afval dat weg moest. Straks als ik ga opbouwen komen natuurlijk de meeste kosten. Maar ook mijn dak, die is niet goed. Er moet een heel nieuw dak op. En dat gaat een hele duit kosten. Als ik weet hoeveel alles in totaal gekost heeft en wat de kosten zijn, dan laat ik je dat uiteraard weten. Jacco vraagt, hoe groen wordt je woning? Gasloos, warmtepomp? Zoals ik al zei, denk ik dat ik nu de kosten niet kan hebben om de hele omslag te maken. Wel ga ik uiteraard overal isolatie voor doen. Er komt HR++ glas in, zodat al het enkel glas er sowieso uit is. Daarnaast ga ik de vloer isoleren. Het dak wordt dus opnieuw, er komt ook isolatie in. Dus de basis wordt straks wel goed, waardoor alles zo goed als dicht zit. Of in ieder geval niet heel veel kou naar buiten kan en niet heel veel warmte naar binnen. En dat de warmte tenminste binnen blijft. Hoe ik dan die woning ga verwarmen, dat denk ik gewoon met cv-ketel momenteel nog. Misschien wat elektrische kacheltjes, maar uiteindelijk die omslag ga ik later doen. Later. Dit zijn zo'n paar vragen die ik binnen heb gekregen. Heb jij nog vragen? Laat ze even weten in de reacties of ergens anders. Stuur me een DM. Ben je benieuwd hoe de serie verder gaat? Vergeet dan niet te abonneren, want elke week komt er een aflevering online met alle voor- en nadelen. En ik kan je alvast verklappen, het is nog een flinke klus. Hey, ik zie je bij de volgende. Ciao.